principe als we straks hier een huis hebben staan, dan kan ik eigenlijk schuldenvrij leven. Plus, jij gaat hier ook wonen? Ik ga dan op de andere locatie wonen. Maar dat is wel er is nog een locatie? Er zijn er nu 3. Dit is Melderslo, dat is de eerste waar we vergunning hebben. Dan hebben we Kasterij, maar dat is gemeente Venray, dat is een andere gemeente. Ja? Dat maakt het wel lastig voor het vergunningverhaal. Oké. Dus daar zijn we nog hard aan het strijden, al 6 jaar. En dan hebben we nog een locatie in Grubbervorst. En dat is dan de derde locatie waar we nu bezig zijn. Maar dit is de locatie die het vers gevorderd is. Oké, maar jij wilt dus in Kasterij? Ja. Ja, daar heb ik een hectare waar ik voedselbos aan het aanplanten ben. Oh, dat ga je dan, maar wel voor Stichting Fien, ga je dat zelf ook een beetje ja, het wordt managen? Het wordt mijn hectare straks. Daar komt mijn huis op te staan als de vergunning eenmaal rond is. Oké, en hier zijn 6 kavels in 6 feite. kavels waar nu vergunningen voor een woning met schuur en dergelijke. Daar wil jij zeker gaan wonen, of niet? Ja, hartstikke leuk. Waar hangt dat vanaf? Nou, met verdere kennismaking van iedereen. Want het is de eerste keer dat ik hier ben. Dus Maarten heeft me geholpen met verhuizen. Dus ja, nu een dag hier komen werken. Hè. En waar woon je nu? Ik woon in Lottem. Tussen de bakstenen gewoon? Ja. Een vierkant. Ik zou heel graag rond willen gaan wonen. Zo'n soort van Mongoolse jurt. Ja. Ja. Ik heb eerder in een jurt gewoond, 1,5 jaar. Ja, dat is geweldig. Dat is absoluut helemaal top. Ik heb wel eens gezien hoe zo'n ding wordt opgebouwd. Ja, gaaf hè? Ja, zo'n bouwpakketje. Ja. Maar het gaat best snel hè? Ja. En je kunt het in een dag hebben staan. En waar woonde jij in die joert? Waar stond die? Op een camping. Op een camping? Ja. Maar wel in Nederland? Ja. Oké. Ja. En waarom rond? Omdat in een vierkant huis de energie kan blijven hangen. En als je een rond huis hebt, dan gaat de energie in een stroom, zeg maar, gaat die rond. Dus ja. Is dat een beetje volgens Feng Shui? Geen idee, het is eigenlijk mijn eigen theorie. Oh, dat is jouw eigen theorie? Ja. Dus volgens jouw theorie wordt de energie nergens afgeremd door hoeken of zo? Ja. Het blijft lekker, blijft lekker rondgaan, stromen. Panterij. En dat is bevorderlijk voor je eigen welzijn, denk ik ook wel. Ja. Goh, ik ben zo benieuwd of het gaat lukken dan. Ja, ik ook. Worden dat tiny houses, Maarten, hier? Het worden geen grote huizen. Maar tiny houses is een beetje een ruim begrip op dit moment. Ja. Ze worden niet mobiel, wat hier gebouwd wordt. Het wordt gewoon op de locatie vastgebouwd. En vaak, sommige mensen zeggen tiny houses moet mobiel zijn. Ja, dat is hier dus niet. En er zijn verschillende maten. En iedereen kan in principe bouwen wat hij wil, mits het aan wat regeltjes voldoet. Zoals zo milieuvriendelijk mogelijk. En er zijn bepaalde maximumafmetingen die ze vanuit de stichting dan hier zetten. Mijn huis is in principe onder het vloeroppervlak is 45 vierkante meter. En dan hebben we nog een deel bovenverdieping erin. Dus voor veel mensen is dat klein. Hoe groot is jouw gezin? Ik heb 2 kinderen. 2 kinderen? Ja. En ook nog een partner? Nee. Nee. Dus jij zou, wat vinden je kids ervan? Ja, die vinden het prima. Ja? Ik woon nu ook in een klein huis. Qua vloeroppervlakte ga ik er niet eens op achteruit. Dus. Maar ook tussen bakstenen op dit moment? Half baksteen, half hout. Zelf gebouwd? Nee. Niet? Nee. Wel hier in de buurt? In Overloon. Oké. Is de gemeente, want wij zijn in de geschiedenis van dit programma, jij kent het geloof ik een beetje? Ja, ik kijk wel eens alleen. Ja. En dan kom je door de jaren heen bij verschillende bouwprojecten of mensen die iets doen of iets willen. En wat mij opvalt, wat je er ook over leest, is dat gemeentes denken daar zo verschillend over. Is de gemeente, want dit is gemeente Horst aan de Maas dan hè? Ja. Is dat een gemeente die wat verder vooruit is dan veel andere gemeentes? Ja, ze zijn, de personen waar wij contact mee hebben, die zijn altijd enthousiast. Maar het past allemaal niet in een standaard regeltje. Dus ze kunnen niet een vergunning uit de la pakken en zeggen, hier alsjeblieft, ga je gang. Tenminste, niet zoals wij het willen. En dat maakt het lastig. En daarom heeft het ook zo lang geduurd. En bij de gemeente Venray is hetzelfde verhaal. Ze zijn allemaal enthousiast, alleen het is niet zo makkelijk om met een standaard vergunning dit te kunnen doen, te realiseren.
plus je hebt rekening te houden met de omgeving. En sommige mensen in de omgeving zijn bang dat hun benadeeld worden. En dat is bijvoorbeeld bij boerenbedrijven. Als daar nou in één keer mensen rondomheen komen wonen. Ja, dat maakt het spannender. En dan is de gemeente Venray vindt dat moeilijker als de gemeente Horst, heb ik het idee. Ja. Dat zo'n boer denkt van er komt zo'n natuurfrets langs me wonen, die zal dan ook wel gaan klagen over stikstof en... Nou ja, hoeft niet eens, maar gewoon er komen meer mensen dicht bij zijn bedrijf zitten. Dus ja, of die nou wel of geen risico vormen, die mensen, het is gewoon meer mensen dichter bij je bedrijf. Ja, dat maakt het voor boeren gewoon moeilijker. Het is begrijpelijk dat ze daarop protesteren. Vanuit het commerciële standpunt van de traditionele boer gedacht. Wat doe jij voor werk? Ik ben voetreflextherapeute. En ik werk nog in de zorg. Dus ja, en ik wil heel graag mijn eigen praktijk op gaan zetten. En dan ook bij mijn huisje. En dan voetreflex? En dan voetreflexmassages. Ja. Volgend jaar nog een andere opleiding. Voor Chinese massage en Qigong. Een soort van yoga. Dat lijkt me echt helemaal gaaf om dat door te mogen geven. En, ja, want dat kan ik me voorstellen. Hè? Stel nou voor dat jouw huisje komt daar. Hè? Stel, hè? Het gaat door en jouw huisje komt daar. Dan zou je dus bij dit soort weersomstandigheden, zou dus wellicht buiten mensen in deze prachtige omgeving. Ja, lekker de vogeltjes erbij, frisse lucht. Ja, dat is fantastisch. Hartstikke mooi. Ja. En wat zei je nou net, die opleiding? De een of andere Chinese... Chinese massage, ja, Twina. Hoe? Twina. Twina? Ja. Ken ik niet. Wat is dat? Een lichaamsmassage. Het is ook met voetreflex doe ik alleen de voeten, de handen en hoofd. En met Twina doe je ook rug en benen. Ja. Zo ben je nooit uitgeleerd als mens. Nee. En dat is ook echt super gaaf. Want in de zorg, op een gegeven moment als je bijvoorbeeld verpleegkundige bent, je kunt wel nog specialisaties gaan doen, maar vaak wordt er toch één specialisatie gevraagd. En nu kan ik gewoon het zo breed maken als ik zelf wil. Nou ja, hoe breed je opgeleid bent, hoe moeilijker kunnen ze om je heen, hè? Ook. Ja, ook dat nog eens. Dat je zoveel kennis hebt over hoe gezondheid preventief te bevorderen. Kom je wel uit de buurt hier? Ik kom uit Venlo oorspronkelijk. Okay. Ja. En jij? Uit Overloon. Oh, daar kom je ook oorspronkelijk vandaan? Ja. Net geen Limburger dus? Nee. Een grensgeval. Nou wilde hij op een gegeven moment iets heel anders. Hij stelde automatische versnellingsbakken af voor automerken. Nooit geweten dat een beroep was. Lijkt me trouwens ook best leuk om de hele wereld dan over te gaan. Maar op een gegeven moment... Is ook heel leuk, maar op een gegeven moment ben je uitgekeken als je niet meer verder omhoog kan qua uitdaging. Als de uitdaging eruit is. Ik heb de laatste projecten was allemaal voor Porsche. Dus ik heb de snelste auto's heb ik afgesteld. Ja, en daarna is de enige stap verder is leidinggevende functie. Ja. En dat vind ik prima. Dan kom je nog verder van je doel af. Precies. Dat is prima voor een paar mensen, maar ik wil niet alleen maar leiding geven en bureauwerk gaan doen. Heel begrijpelijk. Klinkt allemaal heel logisch. Heb jij ook in een vorig leven iets heel anders gedaan? Ik heb heel veel andere dingen gedaan. Wat heb ik allemaal gedaan? Ik heb een opleiding gehad voor directiesecretaresse, hotelschool gedaan. Ik heb nog een maand pedagogiek gestudeerd. Nee, ik heb PABO. En ik vond dat de kinderen te stil moesten zitten. Dus ben ik pedagogiek op een gegeven moment gaan doen. Dat is mij niet gelukt. Ik moest alles in hokjes zetten. En nu, ik heb verkoopmedewerker, secretaresse, bij de Aldi gewerkt. Van alles geprobeerd om te kijken wat ik werkelijk leuk vond. Maar ja, dit is voetreflextherapeuten en nu kom je in mensen echt helpen. Ja, dat is echt... in het juiste vaarwater. Ja. Ja, maar dat is eigenlijk wel een beetje waar het leven om draait, hè? Dat je uiteindelijk op de plek terechtkomt. Ja, je passie kunt leven.
Ja, en vooral waar je jezelf kunt zijn. Ja. Maar dat betekent, Maarten, Ja. dat er op deze plek nog heel veel werk aan de winkel is voor jou. Er is nog ja, niet alleen voor mij hoor. Dat ga ik niet allemaal doen. Nee, er is heel veel werk aan de winkel nu. Ja, er worden 6 huizen gebouwd hier de komende 2 jaar. En, met schuur zoals dit bijvoorbeeld. En helemaal off-grid. Ja. Dus dat betekent dat je volledig zelfvoorzienend bent.